Hester Jasper. Oh, zo. Ik kom mezelf terug, joh. De staat aan, ja. In de lens aan. Ik, hè? Zo, ja. Je maar voor me staan. Ja, is goed. Is goed. Dat is zelfs zenuwachtig van. Ja, maar. Hester Jasper, je winnen weer. Het gaat goed, dat mag je toch eigenlijk wel zeggen. Hast je ook enig idee hoe dat kinderen dat zo goed gaat? Ja, op het begin moesten we denk ik ook even wennen aan elkaar. Maar nu de laatste paar keren zijn we steeds beter goed op elkaar ingespeeld. En de trainingen gaan steeds beter. Dus Is dit een echt team? ja, we hebben ook nu al een paar keer hele gezellige dingen met elkaar gedaan. Vorige week zijn we naar Vangrail geweest, hebben het heel gezellig gehad, uit eten geweest. Dus dan krijg je ook wel een teamgevoel. Oké, dus Reinoud Ritsma is het succes van de vrouw van Feest is niet. Nee, maar ja, het is wel heel gezellig als je zulke uitjes met elkaar doet. En dan, ja, dan merk je dat in het spel ook, dat je dan veel beter met elkaar overweg kan. Ja, beter nog dan in het begin van het seizoen. Want ik bedoel, je verliezen de eerste wedstrijd van Flamingo in Gennep met 3-0 en nu win je met 3-1. Dat zuidt alles? Ja, ik denk dat we toen echt nog heel erg aan elkaar moesten wennen. En het was daar allemaal, ja, iedereen moest wennen denk ik. En het was daar een hele andere zaal en die publiek ging helemaal tekeer en de lijnen waren anders. En ja, toen stonden we toch wel erg onder druk en nu konden we wel lekker vrij uitspelen. Ja, dat kan je me voorstellen. Het is een echt team. Maar hier staat onder het begin van het seizoen toch dat je hem naar het seniorwedstrijd tweede seizoen? Nee, omdat het een nieuw team is natuurlijk. En vorig jaar ging het heel goed met het oude team. Maar ja, nu zijn we een nieuw team, nieuwe meiden. Eigenlijk meer dan de helft is nieuw, dus ik had het niet verwacht. Nee, en nog jonger? Ja, nog jonger ook, ja. En 15? Ja. Ja, en 15. En de zit te slaan als al jaren mij dost. Hast dat zelf weer terug? Viel dat ik voor jezelf? Ja, soms wel natuurlijk, maar ja, het is wel altijd even wennen ook en zo. Want dan kom je nu in zo'n publiek en dan is het voor mezelf toch wel wennen. En als het dan lekker gaat, dan voelt het ook goed. Ja, het gaat goed. Hartstikke wel wat maar kregen van die zus die nou in de Bundesliga speelt. Ja, die doet het ook goed. Ze staan nu in middenmoot ongeveer. En ja, ze mag alles spelen, dus ze kan lekker veel leren. Ja. Is dat die doel om uiteindelijk, als die zus Maris Jasper, om ervan te leven, om fulltime prof volleyballer te worden? Ja, het liefst wel natuurlijk. Ja, mijn zus is toch wel een groot voorbeeld voor mij, dus ik wil dat toch ook wel graag proberen te halen. Gaat goed. Ja. Dankjewel. Succes! Ja, dankjewel. Dankjewel Esther, super. Ja, Nienke, heb jij enig idee hoe het kan dat het zo goed gaat met jullie vandaag? Nou, op het begin was het best wel zoeken met elkaar en we zijn natuurlijk een heel nieuw team. Alleen, nou ja, we trainen veel en ja, het is echt heel gezellig in het team. Iedereen wil voor elkaar vechten, dus dat is heel leuk. En nou, het gaat nu al veel beter dan het begin van het seizoen, dus ja, ik hoop dat we dat vast kunnen houden. Ja. Met jezelf ook? Ja, het gaat steeds beter. Ik leer heel veel van de meiden en van de staf en zo. Dus ja. Ben jij dan een van de dragende spelers, zoals we dat zo mooi zeggen? Of vind je het heel moeilijk om over jezelf te zeggen? Oh nee, ik ben net nieuw, dus ik moet het allemaal van hun, hun dragen, mij en het team zeg maar ook. En ja, het is nog een beetje zoeken met mezelf en ik ben nog veel met mezelf bezig, met wat ik kan doen en wat ik kan bijdragen aan het team. Dus ja. Ik hoor wel, dat hoor ik ook van Hester en dat zeg jij nu ook weer, dat het echt een team is. Wat merk je dat aan dan? Nou, we willen voor elkaar werken en ik denk dat dat wel heel belangrijk is. We willen, als de blokkering niet goed gaat, dan willen we verdedigen. En we helpen elkaar met uitdekken en ja, we steunen elkaar als het even wat misgaat en dan peppen we elkaar weer op. En ik denk dat dat wel heel belangrijk is in het team. Ja, maar je kunt toch ook wel gewoon goed volleyballen? Ja, zeker. Dat is ook heel belangrijk natuurlijk. Ja, niet vergeten. Nee. Wat is de kracht van het team als je kijkt naar het volleyballen zelf dan? Ja, ik denk echt het gaan. Alle ballen willen hebben, voor elkaar werken en ja, het team zijn. Ik denk dat dat wel heel belangrijk is. Ja. En wat denk je, wat is er dan eigenlijk mogelijk dit seizoen? Nou, we zouden eerst echt de play-offs halen, maar we staan nu natuurlijk al op nummer 2, dus dat hadden we niet verwacht. Maar een top 4 zou wel heel leuk zijn. Dus top 4, u staat tweede. Niet zo bescheiden. Nee, maar er kan nog alles gebeuren, hè? De tweede rustig gewoon. Ja, rustig gewoon. Nee, dus ja, we zien het wel. We gaan gewoon per wedstrijd kijken en knallen. Succes! Ja, dankjewel. Beb Brands, assistent-coach van VC Sneek. Het gaat ook dit seizoen wel weer heel erg goed. Mag je misschien wel zeggen, beter dan verwacht? Ja, zeker. Ik bedoel, als je weet dat je
aan het begin van het seizoen zegt dat je bij de eerste 6 wil eindigen en je ziet hoe wij nu spelen en dat we op een tweede plaats staan, dan denk ik dat je daar inderdaad van mag spreken. Ja. Ja. Wat is de reden van dit succes? Hard trainen, nieuwe ploeg die voor elkaar willen werken. Het is heel snel een team geworden. En dan zie je dat veel trainen en veel met elkaar bezig zijn, 4 keer in de week en de wedstrijden erbij, dat dan op dat moment gewoon zijn vruchten gaat afwerpen. Ja, maar dat doet de rest ook. Ja, dat doet de rest ook. Misschien doen we het iets beter, ik weet het niet. Ja, dat is duidelijk. Ja. Nee, er zit gewoon een soort zit een chemie in en je ziet dat er op de training heel hard gewerkt wordt, een hoog niveau gehaald wordt. En dat in het begin van de competitie viel dat een beetje weg. En gaande eigenlijk de wedstrijden groeien we. En wij kunnen het heel toch nog weer goed omzetten. Als het iets slechter gaat, kunnen we het heel makkelijk toch wel weer omzetten. Dat het weer goed gaat. En dat vind ik wel een heel groot pluspunt. Ja, een team hoor ik van iedereen. Mentaal sterk dus ook? Ja, mentaal sterk. Als je zeker nu ook weer onder druk komt te staan door de serve. En je verliest een tweede set, het wordt 1-1 en je pakt het dan toch zo weer op. En dan heb je het echt over een jonge ploeg die het zo oppakt. Dan denk ik dat je mentaal heel sterk bent. Ja. Dan is natuurlijk vervolgens alweer de vraag van, wat is er dan mogelijk dit seizoen? Ja, wat is er allemaal mogelijk? Kijk, het is een heel jong team. En ik spreek heel vaak van misschien hoge pieken en diepe dalen. Wij staan nu alleen maar te pieken. En er zal een keer misschien een moment komen dat er een dalletje komt. En dan moeten we kijken hoe fysiek en mentaal sterk we echt zijn. En het dan weer om kunnen zetten. Maar zoals het nu gaat, ja, kan het misschien wel eens een heel mooi seizoen worden. Ja. Maar daar denken we nog niet aan. We hebben volgens mij een doelstelling bij de eerste 6. Nou, als je daar nu naar kijkt, dan moet dat geen probleem zijn. Is je niet te voorzichtig dan? Nou, in het begin van het seizoen vond ik die zeker niet voorzichtig. Als je nu kijkt en je ziet dat je eigenlijk van Sliedrecht uit hebt verloren en van Flamengo's uit hebt verloren en voor de rest alles hebt gewonnen. Nou, dan kun je niet spreken van een incident. Dan staan we op dit moment gewoon heel goed te spelen. Ja, en dan is het kampioenschap ook gewoon mogelijk. Nou, dat is een woord die wij al helemaal niet gebruiken. Nee. Vloek in de kerk dit. Nou ja, vloek in de kerk. Je begint ergens aan en je hebt een doelstelling. En uiteraard tijdens het seizoen kun je best nog wel een klein beetje bijstellen. Maar laten we de eerste 6 en laten we dan de play-offs maar eens ingaan. En dan eens kijken wat voor moois dat we allemaal kunnen maken. Ik wil er even 2 speelsters uithalen. Nienke Tromp, hoe belangrijk is zij? Net zo belangrijk als al onze andere 9 speelsters. Alleen het is een spelverdeelster en dat is een cruciale rol in het team. En Nienke die straalt vertrouwen uit en weet onze middens en onze buitens heel goed te vinden. En ik merk wanneer dat Nienke het even moeilijk heeft en wij wisselen Dorien erin. Dan gaan we op hetzelfde niveau weer door. Iets andere spelverdeler. Nienke is wat brutaler. En Dorien is heel steady, doordacht. En Nienke is echt het frivole. Nou ja, dan heb je 2 toch verschillende spelverdeelsters. Maar een belangrijke rol, uiteraard. Ja. Kijk ik ook even nog naar Hester Jasper. Hester Jasper was het? Ja. Ik twijfel opeens. Kijk ook nog even naar Hester Jasper. Zij is nog maar 15 jaar. Hoe groot is dat talent van haar? Ja, dat is waanzinnig groot. Als je andere leeftijdgenoten ziet van 15 en je ziet een Hester hier acteren, ja, dan is dat onvoorstelbaar. Je bent 15 jaar, uiteraard voel je druk, maar je pakt dat zo goed op. Je laat je niet gek maken en aanvallend scoort ze ontzettend veel. Springt hoog, er zit een hoop kracht in. Heeft u ooit iemand gezien van die leeftijd die zo goed is? Nee. Ik kan me niet één bedenken waarvan ik denk, nee. Als je 15 bent en je kunt dit niveau neerzetten en je kunt zo meedraaien in de Eredivisie, dan denk ik dat je een heel groot talent bent. Ja. Dan is nationale top en misschien wel meer gewoon echt mogelijk. Nou ja, ze kan een hele hoop. Ze zeggen altijd, ze is te klein, maar dat geloof ik niet zozeer. Ze springt ontzettend hoog en ze tikt bijna 3 meter aan en denk van nou, dat komt wel goed. Alleen men selecteert vaak op lengte. Maar als je kijkt naar motoriek, als je kijkt naar hoe ze het spelletje speelt, ja, dan is het echt een topper. Ja. Succes dit seizoen. Ja, dankjewel.